Wat Nederland nu wil, wat de Defensie nu besloten heeft, dat is dat op Savaneta, eigenlijk net zoals op Curaçao, de mensen niet meer gedetacheerd worden, niet meer geplaatst worden voor 3 jaar. Maar dat ze om de 4 maanden afgelost worden. En dat wil eigenlijk zeggen dat er dus geen gezinnen meer hier komen, dat de kinderen niet meekomen en dat je die militairen hier 4 jaar hebt. Voordeel, Savaneta blijft gewoon open en met evenveel militairen als voorheen. Nadeel, je hebt de mensen niet permanent hier, hun gezinnen niet hier, dus voor de scholen en zo is dat wel een stuk moeilijker. Nou, eigenlijk verandert er helemaal niks anders dan dat je de hele tijd nieuwe mensen krijgt. En waar je op het ogenblik hebt dat die mariniers die hier zitten echt ook betrokken raken op de Arubaanse samenleving. Ook bij de sociale vorming en dat soort zaken continuïteit geven. Heb je dadelijk veel meer aflossing, steeds weer nieuwe gezichten, steeds weer nieuwe mensen. Het is een stuk lastiger werken. Maar het aantal blijft hetzelfde. De kustwacht maakt het ook niet vooruit. Dus het is, laten we zeggen, een interne reorganisatie van Defensie. Die een kleine besparing geeft. Ik heb als minister van Defensie geprobeerd om Savaneta open te houden, ondanks geweldige bezuinigingen die ik ook heb moeten doen. Het probleem is, het water gaat de hele tijd hoger. En op een gegeven moment komt het bij de dijk en dan gaat het eroverheen. En het is er nu hier bij Aruba een klein beetje eroverheen gegaan, omdat het kennelijk nog meer bezuinigingen nodig waren. En dan probeert Nederland het zo eerlijk mogelijk te verdelen. Deze bezuiniging levert niet veel op. Dus het gaat niet om echt groot geld. Het is eigenlijk een interne reorganisatie van Defensie.